Rond. Ik wou zo heel luid. Boe. Ik zie dat jij er niet helemaal in komt. Nee. En je scooch? Ik mag niet meespelen. Nee, jij mag niet meespelen vandaag. Dubbel. is met mentale support vandaag. Jason zegt dubbel. Dubbel? Oei. Echo, oei. Wacht. We gaan dat fixen. We gaan dat fixen. Klein momentje, jongens. Voilà, dat zou normaal in orde moeten zijn. Dat is gewoon omdat onze monitor kwam door de stream 9 van de 10. Dus wij horen onszelf nu niet meer spreken. Maar nu is het beter voor jullie. Dus dat is... Veel beter. Misschien om het meteen te zeggen. Dus vandaag gaan we Amnesia spelen. Dat spel is 13 jaar oud. Ik heb dat ooit gespeeld. Het spijt mij daarvoor. In 2010. Of 11, weet ik veel. Heel lang geleden. Maar jij hebt eigenlijk nog nooit gespeeld. Ik heb dat zo een paar keer geprobeerd, maar ik ben een broekscheiter, dus... Ja, ik kan dat ook heel vaag herinneren. Maar ja, het is eigenlijk een heel... Ik ben eigenlijk benieuwd hoe het spel nu gaat zijn. In 2023. Hoe dat gaat aanvoelen. Zie maar dat je... Ik zeg het goede woord. Want Jason, dan de pestkop. ben ik weer aan het pesten. Niet pesten. Mocht niet pesten. Niet pesten, kinderen. Stout. Stop pesten. Stop met pesten. Pesten mag niet. Voilà. Goed. Dus, ik ga ondertussen het spel op de achtergrond al opzetten. Amnesia heeft denk ik ook meerdere spellen uitgebracht. Maar The Dark Descent is denk ik de meest populaire. Was ook hun eerste. Dan denk ik daarna was een Machine for Pigs. Geloof ik. Dat weet ik allemaal niet. Ja, wat eigenlijk ook niet slecht was naar het schijnt. Dat heb ik nog nooit gespeeld. Rebirth was aan minder, dat is een derde. En dan nu recent hebben ze de Bunker uitgebracht. Dus, normaal gezien zou je elk moment de gameplay moeten zien. Oh, een beetje. Scootje. Te breed, je kunt niet verder. Is dat beter? Oké. Ik ben eigenlijk aan het denken om de camera nog een beetje naar links te draaien. Ja, misschien wel, want... Ja. Als dat kan. Beter, denk ik. Ja. Ja, anders is dat niet zo... Zo breed. Ja. Zo aan de Is het zijkant van chonky. je. Ja. Dus ja, dat is beter. Nu ben ik ineens 5 kilo afgevallen. Nice. Alright. Dit spel... Ik hou van dit spel. Honestly. Ik niet. Maar... even een vraag al of dat jullie het luid genoeg horen, want ik heb het spel iets zachter moeten zetten, want voor ons was het heel luid. Maar ik ga het misschien eentje luider zetten. Ik ben... Dus, de muziek is... Er zit normaal muziek in het menu, dus ik weet niet of dat je dat relatief hard hoort of niet. Maar we zullen gewoon het spel starten en dan kunnen gaandeweg nog wel commentaar geven. Klopt, en ik kan ook niet aanpassen, indien nodig. We horen alles goed. Oké, kijk goed. Super. Oké, start nu game. Oh, amai, dat is wel echt heel klein. Is dat bij jullie ook zo klein? Echt super klein. Anyway, er staat op. The way the game was designed to be played. Of je hebt ook hard mode. Enemies will spot you more easily. Tinderboxes and oil are harder to come by. Autosave is disabled and saving your game costs tinderboxes. Oké. Losing your sanity will kill you. Doe me normaal. Zullen we een normaal spel spelen. Start game. Yes. Doe me dan normaal. Normaal. Dat is aardig genoeg. Sorry, heb ik je onderbroken? Nee. Want ik hoor je echt bijna niet. Nee, ik ook niet. Ja, zo een beetje. Dat is een impulsieve beslissing om te streamen, by the way. Misschien moet ik één woordje doen. Dan is het ook een beetje minder eng voor mij. Mayfair, what have I done? This is crazy. Hey Daniel. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Ik zeg, Jens, dat is zo My even. name is... Oh, kan bij. Juist. I am Daniel. Daniel. Ik heb dat spel eigenlijk alleen maar een paar keer gezien als PewDiePie aan het spelen was. Ja, de goede PewDiePie tijdjes. Ja. Nu is ik hier al vader. Ja. Wat de hel. Gek. Roos, bloed.
Ah, die ook zo de graphics. Eigenlijk ziet dat er echt nog wel oké uit. Oeh, maar mijn framerate is niet alles. En mijn controles staan niet goed. Want als je in België woont, heb je meestal een ZT-toetsenbord. Nice. Dat dus ervoor zorgt dat je alles altijd fucking moet aanpassen. Ik een beetje nasaal klink, sorry, hè, maar ik ben een beetje ziekjes. Een beetje ziek is ja. Het is eindzomer en Meneer krijgt een valling. en ik krijg een valling. Ik geloof dat dat het wel is, denk ik. Mouse sensitivity ga ik iets hoger zetten, want dat was ook niet zo. Oké. Oeh! A memento has been added to the journal. Oké. Ah ja, juist. Oké, wow. Maar het is echt... wow, ik ben echt legit vergeten. Follow the liquid trail and find its source. Dat is... I suppose that's the liquid trail. How to open doors. Ah, oké, voilà, zo. Maar mijn FOV is wel... Ik weet niet of je de FOV kunt aanpassen. Waarschijnlijk niet. Fast options? Oeh, wat? Medium? High. Hoi. Goh. Daar zit het allemaal op max, hè? High. Smooth. Nee, restart is niet nodig. Ik zie nergens FOV om aan te passen, dus we zullen het maar gewoon... Ah, lol. Ja, maakt niet uit. Je moet restarten of hè? Ja, zeg. Met een losers. Het ziet er wel goed uit, maar FOV kun je niet aanpassen, dus zei het niet enough. Oké, we gaan het Jason stelt voor om de fysiek af te zetten als u... Ik vind alleen zo... Maar dat is wel zo... Is dat ook zo precies low frame rate? Of dat hoort erbij, zeker? Dat hoort erbij, denk ik. Oké. Als Daniel, hij heeft zijn... is zijn memory kwijt. Vandaar... Ja, ook amnesia, maar oké, zat. Ja, het spel heet letterlijk Amnesia. Deur. Die dingen konden open doen, dacht ik. Dus zo dat polletje zo, hallo. Ja. Oké. 18 boxes. Dat is eigenlijk echt gewoon 80% van een tijd. 10 boxes verzamelen. Nice. En dan eigenlijk echt maar 20% van heel dat spel gebruik je dat eigenlijk waarschijnlijk. Maar is dat... I'm Harry Potter. You. Jason. De deur buigt dicht zijn, hè. Totaal niet voor niks, hè. Al triksen, hè. Dat wel zijn. Die is al duur genoeg. Ja, duur genoeg inderdaad. Hoe kan ik dat draaien? Een bruin. Waarom moet jij dat draaien? Wat draaien? Kun je dat niet draaien? Nee. Niet dat draaien. Volgens mij kunnen we dat draaien. Blij zeker van. Maar nog eens een sneak peekje doen, hè. Ik zie het niet. Ah, wacht, movement. Misschien moet ik iets anders aan doen. Actions. Interact, rotate. R, of course. Like the most obvious knop om te rotaten. Ah, look at this. Wauw. Now You can fly. I'm a real wizard. You can fly, you can fly. We gaan die keerworstel meenemen. Dat is onze... Oh, je kunt sprinten. Juist. Oké. Dat is gewoon omdat ik die keerworstel heb. Kijk, sprinten. Ah ja, je hebt een... Broem. Ja, ik ben goed aan het amuseren. Droeg. Oh. Oh. There he goes. Now is my Zodat buddy. je hijgt dan echt Ja. een grond. Ik kan gewoon verder. Ik moet serieus blijven. Ja. Oh, kijk. De liquid trail. Oh. Heb je dat klein kwisje gehoord? Ook zo, ik ben blij dat ik dat begin van dat spel al heb gezien, want dan weet ik dat er zo geen jumpscares gaan zijn, nog niet. Oké. I must admit, that was a bit spooky. Kunnen we hier... Ah, nog een broom. Jongens, we hebben al 2 brooms. Hoeveel brooms gaan we hebben? Zouden het kot hier wel proper, moet ik zeggen. Dat is de meest efficiënte broom ooit. Nou, ik zie echt niks. Ja, ik zie ook heel weinig. Zien jullie genoeg? Ik ga
Ja, ik heb eigenlijk de brightness al iets hoger gezet en ik wil zo het horror effect er nog in houden. In dat. De playerswerkbal. Yep. Daar in die kast kijken. Ja, maar ik moet obviously in die kamer zijn, want die deuren van gingen open. En zo werkt het altijd in horrorfilms. Follow the horror leads. Maar je moet wel alles oprapen wat er te oprapen valt. That's Jesus. Oh. Oei. Oh nee. Beware, when standing in darkness, your sanity will slowly drain. Turn on lights in the environment using tinderboxes or search for other sources of light. Oh, en nu heb ik er eentje verspeeld. Great. Maar voor deze kamer wordt niks te Hoe doe je doen. inventory open? I? Tap. Tap. Oké. Alles goed. Slide headache. Live. Ik heb zo... Dat is waarschijnlijk een post-effect, hè. Zo dat... Ziet je dat ook? Dat dat zo... Ja. Een beetje een wazig effect heeft. Dat is waarschijnlijk het effect van... omdat hij kopijn heeft of zo, maar... Jason zegt dat hij eens heeft gelezen dat Amnesia hide and seek is. Hardcore. Naar de hardcore mode, ja, inderdaad. Oké. Ik heb er zin in. Oeh. Books. Langzenrijk. Oh, oh my. Oké. Dat vond ik al iets spookier. Blijkbaar mag dat niet. Beta, Flanzenrijk. Pflanzenreich. Is dat wet? Tijd voor een douche. 2. Oh, yikes. Amai. Dus die zien er echt wel fucked up uit, die cockroaches. Ja, zo puffy. La cucaracha, la cucaracha. Het is eigenlijk echt al zo'n spel waar je heel veel tijd in kunt spenderen om echt elk hoekje te bekijken van de kamers. Om te zien hoe dat je niks vergeet. Like hier waarschijnlijk, dat zoiets zijn. Oh nee, toch niet. Het zijn grote drollen. Als je het mij vraagt. Heel grote drollen. Die Met zo stokken in. kijk. Toch? Oh, wauw. We zijn hier in een museum van Parekak. Maar dan, wij zijn de miniaturen onszelf. Ze waren een elefant. Ze waren een elefant. Hier is a candle. Are you here? Give me a sign. Ah, een lantaarns, hè. Are you French? Nu is mijn sanity altijd 100%. Oké, ik zak hierin. Oké. Ik heb ook al gevraagd of de Ali wilt spelen vandaag, maar... Nee. Al meerdere keren, maar ze wil niet. Dus, zal ik het wel zijn vandaag. Ise, een boek. Wat staat hier op deze? Kijk. Wat staat hier? Kan ik niet lezen, hè? Iets. Oké, hier is licht, dus dat is een goed teken. Ik wou je zeggen, gedaan met de muziek. Dat was zo. Earthquake! Ze doen wel Waar echt de hun tafel? best Waar om de u, tafel? om Hier. u bang te maken. Hier op tafel. Ja, inderdaad. Ik kan me nog herinneren dat dit deel, dat ik, toen ik dat voor de eerste keer speelde, toen helemaal in 2010 of 2011, ik weet niet wanneer ik het had gespeeld. Ik was echt in mijn broek aan het kijken. Ja. Tot hier al. En eigenlijk, allee, er gebeurt nog niks. Dus. Nee. Is daar nog een broom? Broom nummer 3, jongens. Hoe is dan de counter? Een teller. Teller staat op 3. Volgens mij gaat hier rechter iets zijn, hè? Goed. Helemaal niks. En hier? Oh, hout. Dat staat ook in brand. Moet wel pijn doen. Ja, zo even zo met je handjes dat open doen. Zo. Jason heeft eergisteren alleen Phasmo gespeeld. For real? Na 1 spelletje heeft gebot. Ja, phasmophobia is ook enger aan het worden tegenover in het begin. Oké, we hebben iets gevonden. Lezen, denk ik. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, party. Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him.
His body is old and weak, and yours young and strong. He will be no match for you. Swipe naar One links. last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Wat een beleefde Daniel. mens. Ik zou blijven zeggen. Je moet hem killen. Dus Alexander, dat is zo'n naam, hè. Dat is een naam dat zegt moordenaar. Nee, dat is heel mooi. Ik zie helemaal niks. Blad. Maar ik kunt echt met alles interacten. Ook met deze? Ah, maar ik dacht al. Zo. Hij zegt als, hoeveel spelletjes heeft dit eigenlijk? Toch niet zoveel. Nee. Zie, ik kan echt bijna met alles interacten. Oké, cool. En nu? Dat is inderdaad waar. Jason. Spelletjes zoals Phasmo alleen. Dat is echt grellig. Ah, Skyrim, inderdaad, Jens. Skyrim kun je dat. En nu Starfield waarschijnlijk ook. Ja, Phasmophobia is echt wel een groot verschil als je er alleen speelt. Je hebt nog andere steun van je vrienden, zo. Nog wat mentale steun om erdoor te gaan. Ah, en dan is het ook zo wat grappiger, hè? Dan is het ook gewoon meer, funnier, ja. Je kunt elkaar wat pranken. Ik kan het spel iets luider zetten. Mag je dat? Beetje luider? Ja, tikkeltje, maar niet veel, hè? Maar dan zorg ik u helemaal niet meer. Nou, dat is ook weer waar. Wij staan het toe. Ja, sorry, hè. Die, Ja, dat is misschien beter. Dat kun je niet meer horen. dat is oké. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring Ik the kan ook lamp. mooi. You've been to the refinery, have you Hier not? is mijn lampje. I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Beerta is uit te spreken. Fabrica e Liquatoria. Klonk echt zo Spaans. Oei. Er is een mens ontploft hier. Ja. It is tough and pliant. It can be torn by hands of hand or tools. Oké. Can be torn by the stone. Oh. Dat geluidje ook. Ik zo goed zompig, zo. Geluidje. Steen. Dus nou, ik heb nog een steen. Oh. Nice. Je kunt echt met alles interacten, dat is echt zot. Oh, olie en tinderboxes. Holy. Olie, stoel. Boek. We gaan echt blijven doen. Waar is nog olie? Fucking lamp, ik haat ze. Waar is een boek? Dat opgepakt. Ah, Gegooid naar de lamp. Allee. we mogen duidelijk niet naar buiten. Alsjeblieft. Kom, stoel. We hier niks mogen. Dat is wel echt de sterkste. Hey, die Maar wel kat goed gezien, maar... gevangen. Goed gevangen wel. Spinner. Gewoon niet doen. In de web. Is hè? Lamp. Dat is mis. Zo. Mispoes. Stoel, naar links of naar rechts? Rechts. Naar rechts. Allee. Stoel, het me weg. Oei, dat is een trap. Sorry. You killed him. The door slammed shut behind him. And he knew he would never again see the old tailor at Berkeley Square. Grillig. Zo dat was even een geluid. Oeh, Sunny. Een uil. Ik moet
heeft de scheet gelaten daarachter. We gaan er niet naartoe. Of de kak stinkt, dat kan ook. Ik wil zo... Hier is het al. Hey, dat jacuzzi hier beneden. Jij wilt precies niks gebruiken, hè? Van je Ah, dit. tinderboxes. Wat zijn dat? Wat is dat? Plonskes. Ik kan me nog iets herinneren, maar ik kan dat niet spoilen. Moet ik dat lezen? Dat wou ik gaan lezen. The lack of a chimney to properly vent the fumes from my most recent experiment has taken its toll on many of my less stable ingredients in storage. Wat is er zo grappig? Jij zegt dat zo posh. Ah. Precies dat jij gaat verkopen. Some seem unaffected, but many are stained by the fumes and will be difficult to salvage. I shall do what I can and move them to the wine cellar. Dat was waarschijnlijk die andere ruimte waar ik de stoel naartoe heb gegooid. Oh. There should be more cuprites. Let me see. And one part aquafortis. Cuprite and Aquafortis. Oh my god. This is my third attempt to produce artificial... Ja, vitae. artificial vitae. Ja. The former compounds lacked the potency I need, but I sense I'm close. Calamine and orpiment are given and the cuprite binds them well. This time I will attempt aqua regia instead of aqua fortis in hope it will produce a more even solution. The experiment was unsuccessful. The solution is highly acid and proves impracticable to... Wil jij je dingetje even weer doen? Sorry. Impractical to put to any use except as a detergent. Organic tissue reacts especially violently to the solution and should be handled with the greatest care. I might be able to use the recipe, but I'm losing hope that I will find an alchemic solution to my predicament. Oké. Oeh, schuiven. Oeh, tinderbox. Ik die dat allemaal leest en dan gewoon eigenlijk er niks van verstaan. Hè. Ja, ik zal af en toe wel... One day I will return. If it wasn't for the thoughts of you, my love, I wouldn't be able to go on. When I find myself doing terrible things, I take comfort in you. As long as I am able to think of you and long for a life together, I know I'm better than the others. I weep for them. They lust for power without restraint, where I only crave fair judgment. Is dat fout geschreven? Fair judgment and the safe return. Ja. Nee. Ik zie echt iemand boven het lopen. Allee, goed. Kom. Cute. Zullen we het verder doen. Dus we gaan naar de wine cellar en ik denk dat we daar dingen gaan vinden. Ik ga even kijken of we hier iets hebben. Voilà, perfect. Hierachter sowieso. Heftig. We mogen geen enkele lamp geven. Klonk. Anyway, let's go back. Back again. That's a lot of shit. Olifantenkijk. De atmosfeer is wel echt vet, hè? Ja, dat muziekschemaat, dat maakt echt... Are you pooping your pants? Een little bit. A fragrant taste of rose lingered in his mouth. Turkish delights. He thought. En dan is er geen context meer. Moeten wij nu naar daar? Nee. Maar waarom draait de camera naar daar? De stoel is hier weg. Waar is de stoel? It's locked and it will not open without a key. Dus dus obviously moeten we naar daar. Ik vind het wel leuk dat je zo goed kunt sprinten. Nu zijn we aan het speedrunnen. Dat kunnen we dadelijk niet door. Nog meer paardenkak? Olifantenkijk. Waarom noemen we dat paardenkak? Ah, dat is het begin waarschijnlijk. Archives. The other children cheered him up. Him on. His name voiced in a steadily rising pace, urging him to do it. Am I really doing this?
The young boy thought to struck his victim. En dan heb ik het niet meer kunnen Oei, de lezen. rock. Het was heel... Oh my. Oké. Was dat in beeld of niet? Nee, dat was niet in beeld, maar ik hoorde wel iemand Ja. doen. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our Nigeria. expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. Oh, rap nog wat When I drinken asked al. him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. An interesting story in Speelt its own zich right. af in But I Amnesia can't help Rebirth, feeling denk there's ik. more. Later that evening, we Derde uncovered a spel. passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum. British. Wat? Is hier iets? Nee. Is dat niet... of is dat niet in deze? Dat is een gouden versie, denk ik. Hoe heet hem nu weer? Ik ben de naam vergeten. Dat is ook heel typerend van... PewDiePie was het. Ik denk dat het Stefano was. Nog... traditie. Het moet gebeuren. Spijt me, ik kan het niet laten. Elke lamp moet aangeraakt worden in dit spel. Ah ja. Ik ben een tinderbox collector. Nice. Hier is wel licht. Nee. Nou, another chair. Oh, sorry. Maar dat is echt wel eerie, hè? Die hallway en dan zo in de verte. Met die oortjes hoort je precies echt alles heel dicht. Ja, ja. Fucking lamp. I don't like lamps. Shit. Hey, het zijn diepe schuiven. Ja, enorm. Hey. 17th of May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document sappetjes. my tribulation, for I fear that my Lekker. memory will fail me Vitamintjes. if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient lekker. passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped. Mooi. Heel veel wat gebeurd is in Algerije. Precies een belangrijk detail. Ik heb eigenlijk echt nooit echt opgelet met die notes. Dus ik ben eigenlijk wel blij dat ik daar nu even bekijk. Oh my. Ik deed niet. Ik dacht jij dat kapot ging gooien. Dan plopte gewoon in mijn handen. Het begint wel echt spooky te worden nu. Ik moet wel spooky te worden, hè? Mijn broek Gewoon een piano. begint bekakt te worden.
Zo rustig dicht doen zo. Vond hem niet leuk. Dat wist ik niet. Dat heb ik nog nooit gedaan. Nee? Nee. Ik heb jammer genoeg geen bruine broek aan. Dus. Zoek het eentje. Eentje. Kijk. Dat is... Wat de fuck is dat? Een poes? Ja, dat is een poes. Stellig. Oké. I'm getting scared. Oh, meer paarden, kijk. Yikes. Olie. Mijn we doen. Laat dat maar. Cucaracha en cucaracha. Laat maar dicht. Niks. Niks. Jawel, een rollen. Is een deur open? Zou ik dat voorstellen? Much of the castle is old and hasn't been tended to for East wing? centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about wars. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, and there. Let's get the servants working on it. Oh, meer paarden, kijk zeker. Ja. Ah, neem mijn olie op. Nee. Oei, oei. Puntje, puntje, puntje. Klinkt niet goed. Misschien toch eens wat lampjes aansteken. Ah, dat hoort erbij. Oké, ik dacht even dat ik dood was of zo. 17th May, 1839. Ik dacht die show fixen After morgen als ik pounding dat the nu pas. unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Meer paarden, kijk. Was dat niet beneden? Ik had dat naar beneden gedaan en er wordt iets geschreven. Let's find a new way out of this area. Ik denk dat dat daar is. Ja, dat ding dat je daar moet kapot. Oh my god, stoel, Jesus. Denk je dat we dat ding kapot moeten doen, hè? Ja. Nice. Ah ja, dit. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. Doe misschien even die lantaarns aan in plaats van je olie te gebruiken.
Alstad and Brandenburg Castle, 1801. Another region rich with lore is Alstad, deep within the East Prussian woods. For centuries there have been stories surrounding the hamlet and its neighbor, Castle Brandenburg. Dat is dat kasteel waar we dus nu in zitten. Ja. The quiet forest-clad mountains dressed with scattered lakes is as picturesque as can be, albeit, ik weet niet hoe je dat woord uitspreekt. The area is haunted by the dark. Ask Yes. any local and you will hear proof of the widespread superstition. All travelers should indulge themselves in such conversations since it'll certainly serve as exciting entertainment. All of them have their own twists on the tales, but there are some motives that keep reappearing. And to the gatherers, this story reaches all the way back to time of the 30 Years' War. Okay. It is said that soldiers who abandoned their duty got lost in the cold dark woods and were forever damned to roam the grounds. Their bodies rot by their tainted souls have left them disfigured and empty of essence. Many have cited them over the years and described them as horrid revenants. Revenants? Nou, Revenants! give me a sign. Give me a sign. Ze zijn heel traag, hè, Revenants? Enkel als we zien en met geduld. They move silently. They move silently through the woods. Ergens klopt dat wel. Shying away from any beholder. They are called gatherers as they seem to follow some ambition to steal living creatures. It is their prey which can be heard struggling inside damp burlap sacks dragged behind them which reveal their presence. Sorry. Dat vond ik een rare zin. What dark scheme do they follow? A visit undone. Heinrich Cornelius Agrippa, the well-known erudite, visited Alstad at the start of the 16th century. He resided in the local inn for a fortnight as he looked for remnants of kingdoms past. During his stay, all the prominent members of society paid notice and he is mentioned in many records of time. One day, he went to investigate a burrow in the northwestern glades, only to never be seen again. Heinrich is known to have passed away in Grenoble some 10 years later. Grenoble. He dismissed the notion of ever visiting Alstad, which makes you wonder what really happened. Who was this mysterious man who visited this sleepy hamlet in the woods and what happened to him? Moet Ja. ik even lezen? Of? Ja, dat mag. The Immortal Baron. The Baron of Brandenburg lives in a reclusive life with his family at his castle nearby. Alstad, and like most those of noble birth, rumors are inherited alongside with the title. Researching the history reveals little before the castle was consumed by fire in the late 16th century. It was rebuilt by Alexander, a nobleman from the Rhinelands, claiming the role as protector of the Prussian state. Alexander helped the region to flourish and remained popular throughout his presumed lifetime. The family has always been secretive when it comes to lineage and heritage, therefore the birth and death of Alexander and his offspring has never been fully recorded. This has fed the idea that the Baron is in fact the one and the same who came from the west over 300 years ago, lived through the time of occupation and joined the coveted Order of the Black Eagle along with the great leaders of this country. Spreken we over de Baron of Brandenburg is dus, dat is Alexander dan. Ja. Die we moeten killen. Ja. Oké, wauw. Dus Met die ik boekjes. weet dat je aan die boeken moest trekken. Ja. En En je moet rap zijn. als ik één ding weet, dan weet ik hoe ik aan boeken moet trekken. Dus dat is 1, dat is 2, en dat is 3 en dat zou normaal moeten... Ja, lassen. Daar is de boom. Holy. Here we go, guys. Droeg. Oh, another paper.
Regarding closing of the wine cellar, Wilhelm and his fools have endangered my research long enough with their absent-minded handling to the human vessels. The sheriff is keeping a watchful eye on the forest and is killing my trusty servants. It's just a matter of time until they follow the trail to Brennenburg. I need to lock Wilhelm and his men up to avoid further investigation from the public. The wine cellar will therefore be sealed off until the matter has been handled. Either the king's men leave or they will starve. Whatever comes first, they can rot for all I care. Okay. Dus, hoe heet die? Wilhelm. Ja. Okay. Maybe I will feed them some wine. It would in a sense solve both of my problems. Dat is vriendelijk. Beetje wijn geven. Ik wil ook wel een beetje wijn. Mama. Oké. De deur is open. Can I get another broom? Ah, ik dacht dat je iets anders ging doen. Nee. Ga ik niet doen. Ik ook niet. Uw sanity was precies wel een pak beter. Oh! Oh, ja. Dat dacht ik al dat dat hier was. Niet erachter lopen, zot. We need to... Like... Jij loopt erachter, hè? Ja, maar ja. Oh my god. Ja, fuck deze. Kom, ga weg. Ga weg. Bye, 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 bye. Ik kan het allemaal niet 100% herinneren. En ik wil niet... jumpscared zijn. Nee. Ik wil ook niet doodgaan. En dit is ons mannekes, hè? Hoe gaan we ons manneke noemen? Auw. Auw. Fuck. Hier is nog een mens ontploft. Jeffrey. Spoederwebs. Eat. Ah, oké, tuurlijk. Wat had ik kunnen verwachten? Nog fall damage. Ah, alles goed, oké. Doesn't matter. Oké, nu moeten we naar de wijncellar gaan, hè. Let's go to wijncellar. Jeffrey, het boos manneke. Daar moesten we die chemicaliën, 3 chemicaliën verzamelen. Of Kan. 4. Ik weet niet meer. Het staat in de mementos, hè. Jeffrey. Jeffrey het boos manneke. Je hebt het al gelezen. Ah, sorry. Ja, ik hoor niet wat jij zegt. Dus. Of een stream. Jeffrey het boos manneke. Dat wordt het zeker. Amai, Nou. Beware, when standing in darkness, your sanity will go green. He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow. Vettig boertje. Huh? Wat zei je? Vettig boertje. Ah, ja. Dat is waar, je krijgt wel dubbele de viewer interaction. Dat is true. Ah, kijk. Oké, dat wil ik niet binnen. Misschien moet ik even gewoon naar daar gaan, want de trap komt hieruit. Het is een gevoel dat ik zo al dingen ga... Er staat ook zo, hint if an enemy is near. Stay out of sight. Dus En hide in the darkness. ik heb zo'n gevoel dat zelfs de enemy near gaat zijn. Hey, hier staat een spoor. En hier... is copyright. Even de kaart aanzetten. Mijn sanity een beetje... Als Jeffrey komt al nu zijn eigen echt al moeien, hè. Dat is zo leuk. Kunnen wij ons even in zo'n kratje steken en een klein bledje doen? Ik had het was ik aan het doen. Nee, het is een beetje moeilijk gemaakt. Maar ik wil gewoon even checken of dat hierachter iets is. Ik hoor alleen maar muizen. Muisjes. Muizekes? Hoor je muizekes? Muisjes. Oké, maar... Ik ben even aan het concentreren, want...
Maar was olie, maar niet veel. Precies. Hij is op de grond. Ah. Helemaal. Ah, paard, kijk. Allee. It's a barrel. Allee, iets in een klein achtergelaten. Ja, dat was eigenlijk... Inderdaad... Lap zeg. Ik moet even... Ik kan even een lichtje aansteken, want mijn sanity is echt wel... Oké, dus we zijn duidelijk vast. Dus ik denk dat ons doel makkelijk is. Je kunt dat precies ook niet zomaar wegdoen. Dat je dat komt. Ah ja. Wacht, jawel. Als je dat gewoon zo wat opkikt, zo wat een beetje deze doen. Oké, nee, ik heb het slechter gemaakt. Ah nee, ça va nog, hè? Sterk meneerke. Ik ben een heel sterke. De Daniel, hè? Kom aan, ik ken hem niet. Beest van de mens. Die Jeffrey daar Maar doe tegen. even je lamp uit. Ik zet die andere lamp aan. I'm stuck. Ah, we zitten terug buiten. Ah, en dat geluid is volgens mij dat je sanity verbetert. Hè. Ja, daar gaan we dus niet binnen. Jeffrey. Nee, schat hier. Jeffrey is hier. Alleen maar kipfilet. Oei, Nee. ik denk dat dat kipfilet is. Dit zijn misschien echt wel ontplofte mensen. Waarom ontplofte? Ik weet dat niet, dat ziet er zo... Die atmosfeer, jeez. Ga weer. What's happening? Oh, it feels like Ah, my chest is going to burst. Oh, lekker my wijn. God! Wilhelm, do something! Wilhelm, doe something. Dat zijn die... We're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Dat is te laat, denk ik. Ja, wou die dood, hè? Stond in zijn noot, hè? Ah, dikke. My name is Wilhelm, House of Garrick. These are my final words, Oh. my confession and testament. 2 years ago, I was summoned to the castle Brennenburg. As most of the aristocracy, I was curious about what the supposed knight of the order would want from me and accepted the invitation. The Baron was friendly and offered me a proposition. It dawned on me that the nature of the contract was sordid and that the reason I was chosen was because of the follies of my past and not the honors I have been rewarded with during my time as a soldier. I was to kidnap healthy humans upon this slightest whim and do so without asking questions. In return, he would attest to my character at the royal court, advancing my position within noble society. I would like to claim that I struggled with my decision, but it came swiftly and I accepted wholeheartedly. Ever since the day I've brought men, women and children to Brennenburg, I can't remember the numbers, but there were many, perhaps even 100, none of whom were ever seen or heard from again. Tonight, the Baron invited me and my men down to the wine cellar to celebrate our work. I had my suspicions as we descended the stairs, but he insisted and joined us in a toast. The wine tasted fine and my men drank without restraint. So begins the punishment for our sins. The Baron has locked us up and returned upstairs. Forgive me for what I have done. I was weak and fell into his diabolic ways. My men are screaming. Their skin has been pierced by their own tangled bones. Wat? I feel my insides revolt against their God-given nature. Blood has begun to pour from my eyes and I can no longer. En dan kon hem zijn brief Daar niet weer meer niet.
maken. Yikes. Regia. Dat is nice. Time to die. Pieks. Oké, laten we nu naar hier gaan. Dat gaat niet. No oil lift. Maar laat dat nu niet aan uw lantaarn. Er is niks precies. Wel. Ah. Dat is potion. Oeh, fucking hell. Niet naar kijken. Oké, laden hem is to increase your health. Dus inderdaad een potion. Oké, de Jeffrey hebben we nu gezien, hè? Ah nee, we hebben de Jeffrey die juist al gezien. Oh, wat? Dat is stones, I know. Meer kijk. Oh my god, ik moet even... Deze is Het is nog zo'n lieve jongen dat je blijft. Ik weet niet. Hij lacht wel. Zijn we wel goed lachen? Ja? Ja, zijn mond was goed open. Ja, maar deze distortion effect vind ik wel echt annoying. Ben? Het kan toch nooit handig zijn op de stream, maar dat is wat. Welk? Dat distorted effect zo, dat heel... Ja, maar dat is dat spel ook gewoon. Ja, dat is waar. Oeh. Ik ben kakkelak te zien. Ah, mijn Santi is terug omhoog. Ja. Hey, kakkelak, ga weg, mijn Santi is omhoog. Oké. Nee, chance dat de katten niet die zijn, by the way, want die hadden zat gehoord. Oké, laten we terug naar boven gaan. Ik denk dat we alles hebben. En Kijk dan... eens hè, bij uw notes. Notes. Ah, maar zeg. Ik heb het warm. Ik heb het echt warm. De ramen staan hier open, dus ik snap niet waarom dat niet Dat is afkoelt. gewind. Oh my god, stop it! I'm spooked. Don't spook me. It became impossible to avoid the commotion in the streets begged for his attention. As he opened the shutters, the French soldiers opened fire on the two young men fighting back. Their voices were silenced in a haze of gun smoke. And the two young men died. The laboratory. Oh shit. Oké, nu moeten we terug naar hier gaan en ik veronderstel dat we de chemicaliën moeten mengen als ik mij kon herinneren, juist. Want ik zag hier een... Ja. Zullen we hier een kaarsje aanzetten? Nice. Hoe doe je dat? 4 different chemicals... Ah, 4 different chemicals are needed to continue. 1, 2, 3, 4. Komt dat goed? Wat? Dat is 1. Oké, dit komt... De... volgorde... Ik zou gewoon negeren. Okay. Eerste burns. Maar hier moet iets in, toch? Wat moet er dan? Ah, die... De chemistry pot, of course. Ja, oké. Dus... Ah nee, eerst de burners. Ik denk dat deze is. En dan... Maar het is niet logisch, ik moet naar links draaien, dat is zo raar. Ah, wacht, dat klopt. Je kunt eigenlijk aan twee kanten bekijken als het. We have pot of acid! Yay! Let's go, let's get out of here. Hey, we hebben getrapt meer, great. Ik wil misschien een lichtje aan. We have chair. Dag. Chair is not meewerkend. Wat het Engelse woord er ook voor is. Cooperative. Denk ik.
Dan weet ik eigenlijk niet wat ik moet doen. Moet je dat niet op dat rood gooien? Welk rood? Ah, in het begin. Die ontplofte mens. Ja. Ah, nee. Don't hurt me. No more. What is love? Oh, fuck. Nee. Oké, dus als je op die rode dingen gaat staan, dan doen die pijn. En dat willen we niet. We willen geen pijn. What is love? Baby, don't hurt me. Wat is Ah, ik heb Alchemist achievement gekregen. Refinery. Speedrun? Toch? Speedrun. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. Okay. What's the reason? For the darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Nou, terug Pay in. attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Was dat de Jeffrey? That's a dog. Wat is er? Waarom verschiet hij? Hier is hij wel uitgekomen, dus hier gaat hij sowieso niet zijn. Olie. Ik wil olie. Mooi important. Ik ga al die barrels niet weer doen. Fuck dat. Ik heb er geen zin in. Hoe lang duurt dat spel eigenlijk? Is Tja. dat een lang spel of niet? Veel. Automatische deuren. Nice. Op zich viel dat wel mee, hè? 2nd of June, 1839. Ik. It's been more than a Heel lang month spel. since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of Niet één voor things realisme. brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb? Een orb. Oké. Orb. Welke orb? Veel stoer. Een stoelfeestje. Oei. Sorry, maar dat kan ik niet laten. Break it all. Someone's coming. Someone's coming. Ah. Beuns. Ik heb de boner gevonden. Boner, waar is de camera? Meenemen. Boner, kom mee. Got de boner, guys. Got de boner. Ik moet waarschijnlijk hieronder. Iepedoe. Of moet ik eerst naar daar? Ik weet eigenlijk niet goed naar waar ik moet gaan. In de box. Hier is Misschien eens niks. even naar uw notes waar je moet doen nu. Ah, daar lag links ook nog een briefje. Zo. Oh my, what the... I don't like this game. Let me light the candle, mate. 25th of June, 1839. Ha! I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. This must be something very important. I just know it. I've taken it upon myself to piece the orb back together, but it's been more difficult than one might Een think. orb, duidelijk belangrijk. Pieces
are behaving strangely. They seem to change color, shape, and texture, but ever so slightly. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings. Today, I confirmed my suspicions. They were changing. I was terrified and rushed off to see the finest geologist in London, Sir William Smith. I approached the subject with care and we discussed how rocks change form. He told me about the nature of glass, how it eventually collapses on itself, like ice slowly melting over the course of centuries. Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling that these shards have otherworldly properties. Hoogstwaarschijnlijk. Nou. Ik heb hier al few cuts en bruises. Is dat voldoende om dat te gebruiken ervoor? Ik heb nu met mijn sanity verbeterd. Moet ik even wachten? Ja. Deze is akkoord. Nou. Welkom bij de atmosferische stream hier. We zijn in een kamer. Het is een beetje ASMR. Gedruppeld. Kijk. Ik weet, wacht, dat is misschien. Ik heb er niet verstaan. Ja, dat is oké. Oké. We zijn hier binnen aan het regenen. Ja, we hebben een paar problemen met de waterleidingen. Hey. Ja, dan blafond zie ik nogal veel problemen. Ik heb eigenlijk geen geduld, dus ik kan gewoon... Ah, het is weg, precies. Klein vochtprobleempje. Klein vochtprobleempje. Dus waar dat gat hier? Hier dat gat. Ah, met een bonerie hier. Hier, olie. Oh, lekker veel olie. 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 Er was ook nog wel een ding, hè. Een kist. Oh my god. Maar deze is echt niet te doen. Hier links, achter u. Ik zie de amper, hè. Hier, hè? Deze. Nee, daar links. Daar. Ah, dacht dat je dat kon open doen. Ik zie echt amper iets. Ik weet dat het is... Deze wegdoen. Nee, toch niet. Moet dan hier draaien waarschijnlijk. Het stak. Ja, dat is dus die en dingen daar. Maar ik heb eraan getrokken. Ah, ik moest gewoon harder trekken. Dat is de boodschap van de dag. Dat is trekken. Harder trekken. En mijn sanity doen. Ja, als ik kan een stokje trekken, dan is mijn sanity beter. Wie had dat gedacht? En dat trekken, hè. Yay! Tinderbox. Yay! Oké, kijk hoe. That's it, guys. Auw. Fucking hell, Jesus. Een bed. What are you doing? Don't hurt me. Don't do it. The cellar archives. He crashed through the surface. The dark Atlantic waters smothered him as he struggled to make sense of the situation. Dark Atlantic water. Ik denk dat hem een beetje bang is. Oh, nee, wacht. Oh, Wat? deze herinner ik me nog. Yikes. Wat moet ik nou doen? Kan ik spelen? Oh my god, Jesus. Ik denk dat je die kon afleiden wel. Er is Nee. een lever, hè. Wacht hè. Zie je die lever niet? Ja. Ik hoor een geluid in de verte.
Ja. Ah. Dat is. Oh my god. Dit is niet waar. Ik weet nou al niet wat ik moet doen eigenlijk, hè, maar ik veronderstel dat ik wel goed zit. Ik kan me dat echt niet meer herinneren, dit. Human bodies, do you want some? Do you want some? Hier, hier. Ik weet niet wat hij dat eet. Waarschijnlijk goed uit, totaal niet. Toch wel. Ah! Oké, en die is een wier. En u? Links aan de deur. Wie? Ik moet er nog zo'n hendel vinden. Dat heb ik al niet gezien. Oh, maar ik kan dat niet aan, deze. Oh, wacht, jawel, hier. Oh my god. Nee. Nee. Ah, die doet hij omver. Oh my god, wat is deze hier? Ik doe weer omhoog. Ah, zo. Waarom is dat zo traag? Oké, gaan we gewoon YOLO door? Ja. YOLO! Auw. Het is pijn. Ik had zijn bruises. Er was iets op dat rek. Wat? Er lag iets op dat rek. Lag iets op dat rek. Echt goed. Ah ja. Hollow needle. Wrong surgical needle. Moet je die prikken? Maar deze is wel een betante manneke. Oké, push. Oh my god, deze ding kankt hier. Ah nee. Pijn. Hier. Alles komt in orde. Alles komt goed, geen paniek. Wat voor de simpel. We hebben geen sleutel. Wacht. Oh. Wacht, was het dan even? Ik heb het even geklikt. Ja. Amai. Something large brushed against his leg and he felt himself being dragged along the current of the beast. He pushed himself above the surface. Help! He cried as the ocean swallowed him again. Oh nee, dit is nog water. Hij is er wel niet. Oh, hij is hier wel! Oh, die doet de deur kapot. Ik ga de deur dicht doen. Ik denk dat ik oké ben. Nee, toch niet. Nee. Hij is er niet. Hij was nog wel ver achter ons. Oh, zeg. Is dit gewoon als adres? Siri, what are you doing? Het zal gaan, hè? Monkas. Waarom staat dat bij u niet op de dingen? Ja, dat weet ik niet. Ik zie hier... Allemaal van die... Ja, op de stream komt er wel... komt wel deftig. Oh, maar ik ben echt aan het zweten. Niet normaal, ik heb het echt zo warm. Hallo? Hallo. Amai. Oké, die hebben duidelijk naar daar moeten gaan. Zie je eigenlijk. Eigenlijk is dat echt nog wel een mooi spel voor 2010. Maar het zijn wel veel dezelfde textures en zo, hè? Ja, wel. Het zijn wel dezelfde assets of zo. Maar...
Ik heb precies Having a geen singing arm, room. zo. Will it take us to the inner sanctum? It will Ah, oei, definitely je take arm care of sliep. the vertical part of our journey. Horror. So, you have ridden Wel an een arm. elevator before? Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. Liefde. This ride might be a little longer. Facts. And in the other direction. Oké. Ja, of course is dat niet werkende, hè. Het zou echt wel een zonde zijn van heel... My god, I need more chairs. Look at this. 4 lampen. Dus zo hier. Of course is dat ook al locked. Dan gaan we terug, hè. Oei. Ah, maar dat is een standbeeld. Ik dacht dat er gewoon een in het water lag. Maar dat is wel disturbing. Ja, eigenlijk wel, hè. Er zijn wel stoelen, hè, jongens. Sorry, maar ik kan het niet laten. Je gaat toch niet zo hoog kunnen gooien. Het is goed dat ik naar de stoel ging. Ik raak er niet aan. Dat is te hoog. Dingen. Ja, laten we naar hier gaan. Of course gaat dat naar beneden. Great, want dat willen we. Storage. Het is wel zo, dat was net zo super spannend en nu is die muziekje zo... Ja, nu is het... Maar ik ben wel even blij, want dat was echt al intens. The thin gold mist brushed his face. En ik was veel te traag. Oké, dat ziet er spooky uit. I don't like it already. I need some oil. I need some oil. Spoopy. Oh, er is iets in de mementos geschreven. The darkness in the storage feels strange and unnatural. Maar hij heeft ongeveer hetzelfde gedacht. Are you Daniel? En bozel. Bozel. Ja, wat is hier? Tinderbox. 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 Daar ligt ook nog iets. Oeh. Rechts. Een drill. Was Jeffrey daar? Moet je naar hier? Nee. Ik zit naar kijken. Niet naar kijken. Is hij weg? Maar niet jumpscaren, hè? Dat word ik echt zot. Hè. Patés. Ah nee. Patés. Please, let me Magie. go. I Nam. won't tell anyone, I swear. I just want to go home. Please, let me go. No! Get away from me! Leave me alone! Oké. Oei, moet dat zij voorstellen? Boons. Gewoon batch. Tinderbox. And a lot of horse shit. En er is iets geschreven in de mementos. Rubble from a cave-in is hindering further passage in the storage. Find a way to get through. Dan kunnen daar gewoon... Je kunt geen paardenkijk plaatsen mee aan. Zonde. Je kent dat in real life wel, hoor. Ja? Ja. Hey, boners. Nou, is een Bonus. funky little groovy boner. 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 Ja, misschien moet je daar niet zoveel herhalen. Oh, wow. A lot of wine. Oh, wow. Wow. A lot of wine. Goodbye. Laten we maar naar daar Ik gaan. denk dat de met wijn op is, want dan zou ik ook wenen. Oh my, ik let die deur in mijn gezicht. Oeh, is dat letter? Oh my god. Lamp. What happened? Wat heb ik gedaan? Ah, ik heb 20 tinderboxes, misschien moet ik even meer van die dingen doen. Alexander, I have prepared the explosives you needed for clearing the flood drain. I can't stress enough how important it is that the mixture is handled with care. Please try to tell your feather-brained servants
This before you go ahead with your plans. The liquids are not by themselves explosive and should be kept separated to avoid further mishaps. Oké, heel toevallig hebben we explosives nodig voor die rubble waarschijnlijk. I have arranged 2 large vats in the next room for the ingredients. The next room. All you need to do is to mix the liquids and you are ready to go. Agrippa. Agrippa, merci next voor de tip. Room. Waarschijnlijk deze kamer gewoon. Stap en kruiden. Of links, is Ongepast. daar nog een deur? Er is nog een deur, ja, maar ik weet alleen niet of dat we komen die we vaten van. kunnen gebruiken. Dat waren andere, hè? Ah ja, primary. Dat gaat het zijn. Ik ga hier elkaar snel. Maar we gaan... Ah, kunnen we dat? We gaan onze pot eronder leggen. No use, the valve is rusted shut. Part of a broken handrail. Dus waarschijnlijk gaan we die moeten halen. Easy, hè? Oh nee. Daar wel, op dat schep. Ah ja. Tinderbox. We gaan naar de volgende ruimte. Sorry dat ik er zo wat snel door ben aan het gaan. Je hebt je drill. Wat? Je hebt je drill. Je kunt dat samenvoegen. Ah. Nee, blijkbaar niet. Dan moet ik er waarschijnlijk... Hier gaat dat laatste... Nog iets, ja. Nee, toch niet. Ik dacht dat het hier lag. Maar... Jawel, Hij was hier wel. Oké. Ja, dus zoals ik al zei, sorry dat ik er snel door ben aan het gaan. Want hoe langer dat we erover doen, hoe creepier het wordt. Klopt. Dus... Die is niet blij dat de kraan geroest is. Oké, en dan denk ik dat dat eronder moet. Oh, wacht, waarschijnlijk. Ah. Partially filled pot. Dat is wel secondary. Ik denk niet dat dat echt boeit dat die volgorde andersom is. Dus moeten we hetzelfde hier doen. En dan moeten we dat eronder leggen waarschijnlijk. Alla say, speedrun. You can do it. Explosive. Go, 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 go. Shit. Oh my god, dat is dat zo spooky als mijn licht uitgaat. Loaders. Kunnen we hier niet binnen? Was die barrel hier ook de vorige keer? Nee. What are you doing? Allee, doe die lamp uit even. Lamp uit. Met een kaars. Oh, hoe zet ik dat aan? Ik moet waarschijnlijk af moeten op die kaars liggen. Gewoon daarop gooien. Ah ja. Don't stand too close to the blast when the explosive goes off. Misschien moet ik even verder gaan. Oké. Moeten er iets op gooien misschien. Ja, misschien wel. Ah ja, inderdaad. Nee. Moet ik iets groter opgooien? Ja. Oh! Oh ja. Zal de Jeffrey wel hebben Goeie gehoord? catch van u. Ik ben het totaal vergeten. Hij gaat. Ah, ze serieus had, hé? Zie hoeveel lampen, jongens. Zie. Is Jeffrey doof? Oh, garme. Oh my god. Ik begin mij zorgen te maken, want ik kan heel weinig herinneren nog. Wat dus ervoor zorgt dat... Oké, deze is echt wel gewoon heel toevallig, by the way. Dat is precies wat ik dat wist. Ik heb weinig idee. En dan zo alle dingen doen die daar nodig zijn.
you doing this? Get away from me! Even aan doen. Ik heb geen olie meer. Hij mij beschroet. Zie wat brood, jongens. Allemaal wat beschimmeld. Oeh! Dat was echt het denken, hè. Niet kijken naar Jeffrey. Oh my god! Wat moet ik doen? Weggaan! Maar hoe kan ik... Ik kan toch dat ik gewoon terug moet gaan? Oké, dus ga niet door de deur. Ik ga de deur open doen. Ja, nee. Oh Om my. iets drinken te gaan halen. Genoeg spanning voor mij. Ali beeldt hem. Ik ga wachten op u. Nee. Jawel. Oh boy. Yikes. Oké, ik veronderstel, Jason, dat je gelijk hebt. Dat we de deur moeten open doen. Wacht, we kunnen er ook gewoon voorbij, hè. Misschien moet ik dat gewoon doen. Ik vind het ook grappig dat hij gewoon blijft chillen. De Jeffrey blijft gewoon in die kamer chillen. Die heeft mij duidelijk gezien. Ik heb de deur open gedaan. Ik heb het dicht gedaan. Ik kwam in de buurt. Die sloeg er nog eens op, maar die komt niet naar buiten. Die is trying to trick me. I don't trust him, hè. De Jeffrey. Oh, een agressieve mens wel. Oh, een tof soms, hè. Oh. Ik kan zijn kuren hebben. Ik ga echt legit wachten op Ali dat hij terug is. There's no way dat die dit moment gaat missen. Er gaat iets gebeuren, ik ben er 100% zeker van. En we gaan samen die pens delen. Durf. Ik ben een durver. Ik heb echt gewacht op u, dat klopt. Er gaat iets gebeuren, ik ben er 100% zeker van. Kan gewoon niet anders. Maar, ik ga de deur niet open doen. Ik ga er gewoon voorbij, ik ga zien wat er gebeurt. Ik weet niet of dat mag, maar... Weet wat, ik ga ook langs hier. Is hier ook olie? Wat ga je met dat hondje? Hondje? Jason gaat de hond buiten laten. Maar hij is aan het wachten totdat we voorbij de deur gaan. Ah, oké. Ik zal snel zijn. Ik had toch die deur niet open doen. Stop, niet doen. Oh, schattie! Ik heb geen olie meer. Think she did. Dat is een sappig gedoe daar. Amai, dit is Dit spel echt. leuk. Ja, het doet pijn natuurlijk. Ja, Waarom raak je dat ook aan? obviously, ja. Tom ben ik. Ja, we moeten hier iets hebben, hè. Goed. Olie. Ah, zie je dan. Ga even kijken wat er hier is. Niks. If a full set of 3 rods is unavailable, there is 1 rod in the inner study rooms which might work in case the elevator breaks down again. Unless it is absolutely necessary, always use the spare rods in the storage before using amended one. Oké. Oh, fuck. Echt? Niet kijken.
Is er sowieso nog, hè? Ik terug of zo. Oeh, een kontje, Jeffrey. That ass. Maar niet naar kijken heel de tijd. Ja, maar ik denk dat ik die moet volgen. Is terug aan het komen. Ik ga echt dik gejumpscared worden. Ik voel. Ik ga even niet kijken, denk ik. Even rustig wegkijken. Ja, wow. I did it. I did it. We're safe. We're not safe. Ah, steden. We're safe. No. Nee. Nee. Step. Nee, loop the ghost. Loop the ghost. Nee. I'm out of here. Oh, wat fucking ja. Maatje. Wat een spel is dit, zeg. I try to fit the pieces together. Fucking ja, ik kan me concentreren. Ik ben echt aan het zweten. Ah, mij, waarom ben ik zo'n drama queen? Don't forget your bag, Daniel. Ja, oké, ja. There is no shame in using a pair of Dat je niet vergeten, hè? As it happens, it's imperative to your survival. But it looks ridiculous. The shame will hurt Ik precies de much first day of less school. than I assure you. Ah, mij. Ah, mij. Al die jaren vast hebben we dan toch geholpen, lol. Dat is echt zo inderdaad. Volgens mij was dat echt wel een gewoonte van Phasmo, dat ik echt instantly begin te loopen. Want ik denk dat die echt daar achter ons was. Hè. Ja. Ik heb ook niet gekeken, want ik wist dat het eng ging zijn. En je had niet gekeken? Nee. Ik was wel echt urge om naar rechter te kijken, maar ik heb het niet gedaan. Anders had ik dood geweest waarschijnlijk. Gone. What would they want with my journal? My journal. Maar ja, dus... leuk, tof. Stoel. Lassen. What's a bunny? Is je little It's a bunny? little bunny. The door is stuck to a broken lock. Oké. Daar nog een bladje. The darkness is closing in apparently. We don't want that. Heb je echt niks in? Ja, wel jong. Maar niet in het zak zitten, hè? Bureau. Dicht. 2nd Jullie of niet July, kerkgeboren. 1839. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men. Tomorrow, I'll retrieve the things they recovered from Herbert's tent at the customs house. I don't know what to make of it, but I'm worried for him. Oei, Maar oei. Herbert, was dat niet die meneer met zijn in de kelder? Met Wilhelm. Ah, nee. Dat was Wilhelm, hè? En die is ontploft. Ontploft. Ehm Ai, veel licht hier wel.
Ja, inderdaad. Het voelt zo peaceful. Even. Dat mag wel eens, hè. Robbar. Ah, daar kunnen we die deur mee open doen. Hé, de schuiven zijn hier al open gedaan. Dude, dat is dicht. We zijn in de kerk geboren, hè. Dat heeft er niks mee te maken, 3rd of hè. July, 1839. Ik kan hem wel zo aan toe. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. Log. Wie is The Herbert? nature of this text ranged from quick notes Oei, oei. to colourful accounts of transpired events. I Jason heeft skimmed iets the gedaan. pages, trying to figure out what might have happened. May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, Dat is "We wie het heet. covered Daniel after 1 hour of entrapment." This confused me greatly. I was suffocating within minutes. How could I have lasted an hour? I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an Dat is een effort boos which gezichtje. seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some extreme measures to continue. He finally visits the chamber himself, where he retrieves the orb to the surface. His account confuses me greatly. If he has the orb, what are those pieces in my drawing room? In my drawing room. Drawing room. Zie agressieve stoel. Wat? Deze lampen die nog niet aangeraakt. Maar hoe cool zou het zijn als ik zo ooit een stoel op zo'n lamp kan krijgen. Super cool. Super cool, hè? Tijd voor een dutje, zou ik zeggen. Is het tijd voor de plankdendraai. Oké, nu kunnen we die deur open doen, wat nice is. En dan wel even allemaal opzij doen, want dat stoort mij. Kijk. Kijk. The key. Please, Hey. be here. Een briefje. Piep. Gaat die? Doet die deur misschien ook dicht? Maar ik weet niet wat ik dat moet doen. Nee. Gaat die? Niet doen. Niet doen. Jeffrey! Oh. Hey Jeffrey! Why would you do that? Wat een kontje van de Jeffrey! Nee, schat, iets biedt ziet hij u, hè? Stop. Nee, hij is weg. Jeffrey is kalm. 4th Vind hem of leuk July, te vinden. 1839. Rustig briefje lezen. Sorry. It's done. The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to nu. the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be. I fetched the tar, which I had prepared to fix the pieces together, and without fault I joined them, producing the orb I remembered so clearly. The tar proved unnecessary. It was pushed out from the joining pieces as they merged on their own, with no adhesive. Their own. The ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been molded by a factory. This is all too strange. Strange. Oké. Even gaan pissen, sorry. Alright, hebben we nu de key? We hebben geen key, hè? Moeten wij geen sleutel vinden? Is er toch een sleutel in? Ik vind hier geen sleutels, hè? Heb ik die opgeraapt? Nee, ik heb geen sleutel opgeraapt. Oh, pak het. Pak dat dat hier niet ligt. Ah! Aha! Thank God, Dit there it is. spel. I guess it is a good place to hide it then.
Oké, dat is wel cool. Dat moet ik echt al zeggen. Dit herinner ik mij echt niet meer. Dat is echt lang geleden. Het verschil is ook, toen ik dat spel speelde, dan ik las niks aan die notes. En eigenlijk komt daar zoveel in. En er komen ook heel veel hints in het spel. Dat ik totaal heb genegeerd, denk ik. Dus dat is wel cool. Ik verliet de kamer en opeens zag ik dat ding bewegen. Dat is wel goed gezien. Bunny, we are going to an adventure. Dan denk ik dat we nu naar... Ik denk nog niet dat we de elevator kunnen starten. Ik denk dat we naar die andere kamer moeten in de buurt. Ah, 4. Study. En die did it. He flipped through the book of monarchs looking for etching and counted. 9 different kings from all over Europe had been depicted with an orb. Zoiets. Wow, is he creepy. Let me just close the door here. And just lighten things up. Eens, ik heb mijn kruis. Perfect. Hier gaan we dat leggen. Dan weten we, de geest kan hier niet zijn. Hè? Heel nice. En we leggen er ook nog eens een kaars op. Hebben we hier een kaars? De trechter is een beetje raar aan toe, dus ik zal een trechter pakken. Trechter? Hallo? Alles oké? Oké. Dus een trechter hier, voilà. Deze is zogezegd een kaars. Dat is geen ondriopt. In Phasmophobia. En die blaast die kaars uit. Dan komt er meestal een instant hunt. En dan bijt je op die crucifix. Voilà, hè. Een extra tip. Moest je dat niet weten. En we gaan dat gewoon breken voor geen enkele reden. En mooi propertjes terugleggen. Oké, dat was niet de bedoeling, maar er zat iemand thee. Kijk. Thee. Ik sorry, ik zit weer aan het spelen. Kom, serieus. Dinnerboxes. Meer urnes. Wee. Dat was echt een hele... Het zou komen dat die gewoon in de achtergrond worden. Oké, cool, doe kalm. En deze is de sterkste urn dat ik ooit in mijn leven heb gezien. Een piano hier, cool. Deze is mijn favoriete kamer, by the way. Nova, mijn schot zetten met 10. Ah, sorry Nova. Let's go. En waarom is dat jouw favoriete Dat kamer? is minder favoriete kamer. Er was gewoon heel veel speelgoed. Ah. Er was een coole trechter die bibberde. Er was een kruis. What is this place? Ja, goeie vraag. De study heet deze plek. Studie. Daar moest ze ook iets vinden. Oei. Nog zo'n tred dingen. Het is ghost riding. Oh. Letter regarding the discovery of the orb. Deze zo raar schelen. Deze discovery. Die ooit cover. The discovery. To my most trusted student and friend Johan Weyer. Oei, weer iemand anders. Ja, inderdaad. Oké, we moeten veel onthouden. The most remarkable thing happened as I was traveling through the Prussian woods this summer. I finally found one of the orbs I have been looking for the last 20-odd years. It is as inexplicable as the Heliodromus described it in the Hortus Conclusus. It was as it was told about an underground Mitrike temple crowned with the unearthly artifact. The orb was big enough to fill my cupped hands. My little cupped hands. Like so. Yeah. Waarom moeten we dat nou doen? Anyway, I have voordoen. And the texture was smooth and jagged. Its color washed while rich. Contrast is not enough to describe its nature. It was an impossibility, an artifact paradox captured within stone. I was staying in a nearby village called Alvast, investigating one of the antiquated trails, when I was finally found in the cavern. I went inside. I finally found the cavern. Sorry, ik had vergeten. I went inside and suddenly I could verify the truth of these enigmatic artifacts. They were real. As you can understand, this is the most important discovery of my life, but it has also become my greatest fear.
As I entered the underground chamber, I could feel that I was trespassing. Because of my curiosity, I did my best to fight these instincts and fetch the orbs from its place. I scrambled out the chamber and into the woods. I could sense something was following me. It bayed loudly as it closed in. The beast, this guardian, Jeffrey, of the orb, was relentless in its pursuit. I made my way to a nearby ravine where I stumbled upon some men fishing in the lake. I tried to warn them as I passed, but fortunately they remained as I continued my escape. Hey, wij zitten hier gewoon te vissen, zonne. Hey, laat mij zitten. When I heard their cry of pain echo through the valley, I felt such a tremendous sense of relief, thinking I would be spared. Suddenly a blue shimmering light engulfed me and the colors of the forest were washed away before my eyes. I kept running through the bleak surroundings, the trees, and turned charcoal black with leaves of cinder, the ground covered in murky water. Sorry. I pressed on through the drenched land as the glowing ember gave way the rising wind and rained on me. I could hear pleading screams in the distance, and I joined in as pain and fear overtook me. I fell to the ground gasping for air. This certainly must sound strange, but I had been carried miles away across the Alps to a grassy field outside Genoa. Was that Genova voorstel? Of waarschijnlijk is dat gewoon Genoa. Anyway, the Guardian has taken the orb from me, but still until this day I fear its return. Sometimes I lay awake at night listening for the howling cry I heard in the forest. It has been nearly a decade since the day, and I haven't been able to write about the incident. The last time we spoke, you told me about your interest and an ongoing research into the mythic orbs, and I realized I owed you the truth about my visit to Altstadt. Your friend and mentor, Heinrich Cornelius Agrippa. Agrippa. Dus dat is eigenlijk gewoon die dat zei dat je die explosief moest maken. Ja, inderdaad. Dat klopt. Het is maar een eerie gangetje, hè. Klopt. Nou. Piep. Hier branden ook wel veel lampjes. That's disturbing. Understanding locomotion. Milestones of human anatomy. Standing balance. The canine jaw. Wolf. Wah. Dat is disturbing. Eeuw. Ik haat vuur. Wuf. Anyway. Oh my god. After a short study, it is clear that the agitation found among humans can be found in the dog. Fear and pain induce stress, which seems to trigger the endogenous response, causing the animal to burst with energy. I believe that the catalyst is produced in the brain. It is difficult to determine exactly where and what it is, but I can sense it. It reeks of cosmic genesis. There is an inherent problem in harvesting this energy, since the creature is bound to die from the exercise. I must refine this process of torture to enable any real work to be done. More experiments must be performed, but it seems that only human beings are able to produce the amount necessary. It might be their ability to appreciate the severity of the process that ultimately augments their experience of terror. Oké, dat is vaag. Oh, ik kan het oppakken. Ja, that's a scissor. Oh my god, sorry, dat was niet de Doe.
Kling. That lamp can't be forgotten. Oh, wow, die mannequins. zie je een bijdrage daar beneden. Anyway. Jeffrey the Beast, the Guardian, de Monster Hunter. De man met vele... En met de blinkende mooie billen. Dat wel. Iets, hè? Je kunt een brief schrijven. Ik heb eigenlijk echt een goed idee. Jij wilt sowieso die hondenkop erop zetten. Als deze lukt, hè? Dan moeten we er een screenshot van hebben. Hey! Nee, come on. Please, come on, do it. Do it. It would be so funny, though. Ik denk niet dat dat gaat lukken, hè, maar... Oké, nee, het gaat niet lukken, helaas. Weet je wat, stoel wil ook eens een hoofd zijn? Jammer. Stoel wil wel zijn hoofd zijn. Ja, ik wil ook altijd een hoofd zijn. Zie je, hoor hem zeggen? Alles, hè. Schoon. Wauw. Kunstwerk. En nu die hondenkop erop. Weet je hoe ik dit kunstwerk noem? Ik zag het niet meer zitten. Hey. It will be a masterpiece. I will be rich. Maar met de cake. Met de kak. Nee, met de cake. Kak is eigenlijk dat ijs. Had je nog een vorige keer met de laatste stream? Dat was leuk, hè? Dat was bruin, hè? Zo aan het eten. Oh my god. Is dat Jeffrey? Is dat uw hoofdje? Heb je die flip gezien? Ik zijn prioritaire dingen aan het doen. Ah, zeg Jeffrey. Ziet er schoon uit, jong. Hij zag het wel zitten nu. Nou. Was dat altijd zo? By the way, hoe cute is dat klein gezichtje op dat voorhoofd? Hi. Toch? Schoon. Oh, je lukt. Een boze. Nee, een piemel, zeg. Nu heeft hem een boner. Sorry. Is nog een papiertje. Oké. Further disappointment. The antiquarians' latest findings yielded nothing. I'm still unable to grasp the inner workings of life and its relation to the power I sense within it. I shall pursue more books on the subject, but I suspect it will be in vain. Op een of andere reden worden uw dingen Kun jij eraan? Ja, Ja, ik kan ik kan eraan. dat niet Kontje. doen. Ik kan het even goedkeuren. Ik moet dat eens instellen, die instellingen, want dat is helemaal raar aan het doen. Oké, normaal kun je het terugzien, hè. Ja, dat is gewoon omdat als we een Nederlandse stream hebben, er wordt altijd gecontroleerd op Engelse verwoordingen. scheldwoorden, ja. Dus ja. En dan is hoe Ja. iets anders. Clearly humans emanate more of the energy I seek, but I hope animals will suffice as they would prove less of a hassle to acquire. Maar dat zijn details die ik allemaal nog niet heb Gezien. in doog heb gehouden, ja. Ik was jong. Wie is daar? Jeffrey! Ik Oh my, dat is fucking insulting, maar oké. I suppose dat je dat kunt kapot maken. Wat is het? Moeten wij daar door? Oh, nee, is gewoon een tinderbox hier. Ah nee, je kunt naar daar. Nee, je kunt naar daar. Ik ga even eerst naar daar gaan, want ik weet niet of dat zomaar de bedoeling is. Ik veronderstel me wel, want waarom? Ja, voilà, horseshit. Ja, waarom kan hij anders kapot, inderdaad? Is dat spin-up of is dat gewoon een rope? Een spinweb. Duif. 1. Allee, gezellig. Ja, misschien er niet afvallen. Ja, zeg. Waarom ik zo hoeveel hier het gaat komen? Have to get out of here. Ja, ik zou het ook al willen. Er is nog iets. Is dat een wafel? Ah nee. Ja, ik dacht ook even dat dat wafel was. Oh, what's this? What's this?
When will it be mine? Have I not shown restraint? My patience pounds. Centuries from where I came. Mankind is not even wasted. A red. Yet I bow to you. I have done so much for you and I have gained nothing in return. Agrippa, I trusted you. It was I who, in all fairness, should have entered that gate. Hij zei de wafel. De wafel pakken we wel mee. Twee. Wafel. Hier, wafel. Look at this. I have back oil in my things. Back oil. Okay, here's in instructions. If the elevator breaks down again, make sure to use the steam engine to build up pressure before channeling it into the machinery. Okay. Adjust the levers to get the right amount of pressure inside the chamber. The meter should read up 8 and down 8. Up 8 and down 8, okay. 8. Nice. Make sure the flow is set according to the following chart. Trinity steam set functions. 4-phase amplitude. Complete steam flow cycle. Dus eerst moeten we dan deze doen. Trinity steam set functions. Note that the machine will not check proper configuration until all rods are inserted. Wij hebben die. Ja, dat is de liste dat je nodig hebt. Want Aha. je moet er 3 hebben. Haha! More horse shit. Ik doe dat terug uit, want... Oh, wacht! Mijn wafel vergeten. Wafel. Is die lamp uit? Ja. Wafel. Maar je ziet die wafel shaken. Ik ben bang. Een bange wafel. Een bange wafel. Dat was het. Easy. Dag wafel. Dus veel suiker in de wafel. Horrorspel en een wafel. Oh, schitterend. Ja, William Smith had been marked. En ik ben weer te laat met lezen. Oh, er ligt bloed in de fontein. Ziet er een beetje anders uit. Oh, en een dooi lijk. How did we find this place? An old friend back in Algiers. Zo de beentjes. Gave me a map. Why isn't he with us? Didn't he want to come? He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we planned. Ah, nu gaat hij komen of zo, hè. Voelt al. We moeten nu naar hier gaan, denk ik, hè. Ja, want de lift gaat nog niet werken. Nee, toch niet. Ah, wacht. Dat ga je missen straks, by the way. De sleutel van mannen. Dat is echt grappig, dat was zo een schilderij aan het bewegen en dat was achter de schilderij. Ah. Machine room. Professor Taylor was the second death caused by his damned curiosity. Okay. 5th of July, 1839. Today, I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks. Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of the orbs. The most interesting aspect was the prevalent trace they had left in our culture. The mythic orbs may, in fact, have inspired the globus cruciger, which so many royal regalia holds to this day. In ancient times, the orbs were held by priests as a symbol of the sun and its power. As I was leaving, I overheard a disturbing conversation. Sir William Smith, the geologist, was killed last night. Less than a fortnight had passed since I'd asked for his expertise. I know it's silly, but I can't help feeling responsible somehow. Don't. Moet gewoon lossen. Niet zoals die kleine daar straks. We waren er straks in de winkel. En er was zo'n piñata. En er was een kleine die zei... Kijk mama, dat is zoals in Fortnite. Echt waar. Aha! Oh my god, ik ben het al vergeten.
8 en 8, maar... Het moest 8 naar boven en 8 naar beneden zijn. Dus tellen dan. Ah ja, want er staan verschillende cijfers op. Ja. Romeinse getallen. 3, 3, 5, 1, 2, 4. Dus 3. 1 is 4. Plus 4 is... Dat is 8 naar boven en dan deze gewoon. 5. Quick math. Ah nee, 5, 6 en 2. Ah ja, 5, 6 en 2 inderdaad. Quick math zeg je dan. Ja. 5. Dat is 8 nu naar beneden. Yay! That's it, folks. Nu moeten we naar hier gaan, denk ik, hè? Is er daar nog iets? Volgens mij is daar nog iets. Die crits. Hier gaat iets achter zitten. Nee, toch niet. Mopje. Toch niet. Popje. Wist dat wel. Oké, deze is de volgende kamer dan. Oké, dus je hebt 3 fases die we moesten doen. Hier zijn de rots. Ja. Flow. Oké. Note that there are only 2 spare rods left in the storage for the elevator machinery. Make sure to only discard the ones that are badly damaged and keep the others in the inner study rooms. Maar ik verschoot. In case all 3 would crack again. Dat was een motor echt heel buiten te hebben. Buiten. Maar een grote wafel, zie jongens! Wow! Grote wafel, ja jongens. Grote wafel in zijn kist. Met... Doe even je lamp uit. En doe Tinderbox. Oké, dus four-faced, Trinity en Flow. Dus de four-faced gaat waarschijnlijk de vierkant zijn. Trinity denk ik dat het driehoek is. En de Flow gaat de cirkel. Alles hè? Zero dit. Pak de wafel maar mee. Wafel? Oh, 2 wafels. De hele familie van eten. Kom wafel. Let's do this. Wat ga je hier doen? 14th of July, 1839. I've read every book I can find on the subject. While rich in legend and hearsay, my knowledge is lack for the insight I crave. I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance. Today, I got one which differed greatly from the others. From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, I know. I can protect you. Come to Brennenburg Castle. Signed, Alexander. What am I to make of this? Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brennenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, it causes me greatest distress and interest. As I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound calls to me. A sound defying description. A voice from the void. The last few weeks have been awful, with so many sleepless nights dreading a repeat of those horrid dreams. Tomorrow, I shall visit my physician, Dr. Tate, in hope that he can provide me with sedatives to help me sleep. Go on. Ja, dat... Zijn er wel wafels? Yank! There's nothing in the burner to ignite. Hey, ik hoor echt heel de tijd geluiden. Olie! Ik kan het niet pakken. Box. Die is goed gebruiken. Draaien, denk ik. Nee? Ah, die stukjes. Ja, wacht. Ik kan er een paar meenemen. Ik denk 3 of zo. I'll do it. De kakschip. Kakschip. Ah. Kom jongens.
We gaan dat doen, hè. Jeet. Oh! Maar echt al bijna. Ja. Hey. Nog Dat eentje. is een 3-punter. Hup. Hey, die ging er vlotjes in, hè. Nog eentje. Ah, helaas. Dat is wel scheef. Dat is wel scheef. Of go. Maar wauw, hoe vlot gaan we er eigenlijk door? Hoe? En nu? De wafels. De wafels! Denk ik. Ja. Verdenken. Bro. Chance dat je dat meegenomen. Oh. Nee. Dap. Is er nog één? Moet er Ja, ergens nog boven. één zijn. Boven hebben we nog één gezien, hè? Langs links hier. Ja, oh. Hier rechts. Oh. Oh. Hallo. Wafel. Hoe nice is deze? Baby. Nee, doe die lamp even uit. We hebben de lift. Hey, ik denk dat toch. Nice. Oké, dat is minder. Kasteel begin je verratten te krijgen en zo. Dat is zo leuk. Ah. Nou, Ah, the castle doesn't like me anymore. Ah. That's the wrong door. I think. Ah, maar ik ga echt doodgaan, subiet. het gaat nog een dingen. Ik denk het wel. En nu gaan we wegliften inderdaad. Ah. Medicine cabinet, ja, dat moet ik eigenlijk ook hebben. Alles goed. Of niet? No! Ik heb net geheeld. Ons al je geld. Ik kan niet meer terug aan, dat is duidelijk. Heeft je dicht. Dag, hè? I flipped through the book of monarchs looking for etchings and counted 9 different kings from all over Europe had been depicted with an orb. En nu heb ik het weer niet helemaal kunnen lezen en dat is een tekst die er vorige keer ook had. Hey! Oké, we gaan dieper. Het is niet zo'n goed tegen. Nee, want je moest toch de Alexander dood doen. Je moest de Alexander toch dood doen. Ja, wel. We zijn er niet. Of course, gaat dat is kapot. En nu ben je dood. Einde verhaal. Einde verhaal. Morning sun flickered between the pine trees. As the carriage approached the castle, a faint memory of reflection in the window vliegde pane er zo. repeated itself over and over. Heb jij dat gehoord? Wat hè? Er plingde er net iets. Er plingde er net iets. Ja, ik had een achievement Ah, gekregen. We zijn bij het volgende hoofdstuk. Ik denk alleen wel dat we best nu hier afronden. ja? Tenzij dat je wilt doorspelen. Maar als we gaan doorspelen, dan denk ik... we zitten nu ongeveer 50% in het verhaal. Ah. Denk ik. Dan gaan we nog een relatief lange stream hebben. Ja. Dus Nee, misschien ik dan kan denk ik denken dat we om inderdaad best... deze al de volgende keer te doen. Ja. Wauw, deze is echt al... Deze was echt nice eigenlijk. Dat was... 7 misschien. Ja, ik zal Voor de even saven, maar ik zekerheid. heb ondertussen al ons beeld aangepast hier. Nice. Wauw. Allee, zeg. Deze was leuk. Tof, hè? Ja. Ik ben maar een beetje bang geweest. Beetje veel, maar
Ja, we gaan... Volgende keer gaan we hoogstwaarschijnlijk het spel wel uitspelen, denk ik. Ik had wel echt een heel andere ervaring. Dat was echt nice, eigenlijk. Straks dat we die ene tegenkwamen terug, onze Jeffrey hier... Ja. Dat had ik echt niet verwacht, eigenlijk. Ik was echt legit spooked. En ik zie dat Spookboyo hier een clip heeft gepost in onze Discord-channel. Nou. Dus dat kan heel goed zijn dat het overdag gaat, maar ik ben niet zeker. Ik ga dat nog wel zien. Waarschijnlijk zijn die keer dat jij zo... Waarschijnlijk. Ben benieuwd. Anyway, Jason, Spookboyo, bedankt. Yes. Again, om onze hele stream weer te volgen. Ja. Het is echt nice. En nog mentions, want we hebben geamuseerd. heel de tijd 4 kijkers gehad. Ja, dat wel. Maar dat kunnen we hoogstwaarschijnlijk zal Jens en zo ook zijn. Hè. Maar anyway. Ik vond het wel tof om te doen. Heb je er nu spijt van of niet? Nee. Ja, want je zag het niet zitten in het begin. Hè? Nee, ja, omdat ik weet dat dat echt een heel eng spel is. Dat is ook. Maar echt wel een goed spel. Allee, denk, als we gaan kijken op Steam zelf. Overwhelmingly positief. Hè? Obviously. Dat is wel echt nice. Ja. Je hebt ook andere games. En ik weet niet of dat via de workshop gaat zijn. Waarschijnlijk niet. Maar je hebt ook andere custom stories. Weg. Moet je niet. Het is onze stream. Ja. Je hebt andere custom stories, gelijk Justine. En dan nog andere dingen. Hè? Dus je hebt veel meer verhalen die je kunt spelen. Ja. Maar basically, dit zit hierin. Nee, die petitie die ga ik direct annuleren. Ik heb al in het verleden al Phasmo gespeeld. En dat was in VR en dat was genoeg voor mij. Een map. Als het laat spelen, de easiest difficulty in de toekomst. De easiest difficulty is echt wel oké. Dan krijg je 5 minuten. Eigenlijk gewoon safe time, als ik het zo moet zeggen. De geest niet kan hunten en you'll be fine. Je kunt dat 5 minuten fixen. Maar, ik mag niet ontkennen dat ze wel in VR dat ooit heeft gedaan. Ja, 2 Waar keer ik eigenlijk zelfs. echt ben van verschoten, want dat spel is echt wel in VR. Ja. Maar dat gaan ze ook nog overholen in de toekomst, dat dat veel aangenamer wordt, want het is nog niet zo enorm aangenaam om in VR te spelen. Ja, VR is inderdaad een serieus een andere koek, dat klopt. Dat is zo'n Klopt. grote wafel van daarnet. Imagine dat Amnesia in VR was. Dat is onmogelijk waarschijnlijk, denk Ja. ik, want dat is te fixed. Nee, dank u. En je moet soms wel echt snel reageren. Als ik gelijk er straks in VR moest wegrennen, amai. Ja, dan hadden gewoon echt ook super mottig geweest, denk ik. Ik denk dat ook wel. Maar anyway. Ja, Jason, nogmaals bedankt. Yes. Merci om te kijken. We gaan het hier afronden. Ik kom hoogstwaarschijnlijk ga ik nog wel in Discord komen. Moest je daarin zitten. Ja, tot de volgende zou ik zeggen. Ik weet niet wanneer dat gaat zijn, maar ik schat dat we volgend weekend wel ergens kunnen doen. Ja. Dus noods in de week of morgen. We zullen wel zien. Ja. Sowieso volgend weekend. Dus ja. Bye bye. Komt allemaal goed. Voilà, goed. Tot de volgende dag. Bye. Goodbye.